Goedemiddag en welkom bij Joert. De politie had op een gediek juster een drugslaboratorium ontmantelen. Op de eerste verdieping van een wenning onder Trimbeets trof de politie groenstoffen aan voor het mijntje van verschillende drugs, mogelijk ecstasy en speed. De 24-jarige bewoner is aangehouden. Politie en brandwacht rukten massaal uit. We weten niet precies wat voor middelen het zijn, wat voor vloeistof, wat voor poeders. Als je daarmee in aanraking komt, ja, dat kan besmetting geven, dat kan andere klachten geven. En dat risico willen we niet nemen en daarom zijn we zo opgeschaald. Het tal katholieke parochies in Friesland wordt komende jaren flink weerombracht. Nou binnen dat er nog zo'n 30, oer 6 hier, maar dat er 8 wezen. Er worden voor eerst nog geen kerken sluiten, maar de besturen worden wel geervoegen. De organisatie is nevens het bisdom Ljouwert-Grens niet zakelijk. Elke dag neemt het aantal kerkengangers komende jaren met 40% af. Vanaf januari kunnen ze aan de slag gaan. En dan hebben we in principe een 24 maanden traject, dus in 2 jaar is het dan mogelijk. En men moet uiterlijk 1 januari 2016 beginnen. Dus we willen eigenlijk over 6 jaar in heel Noord-Nederland die 19 grotere bestuurlijke eenheden gerealiseerd hebben. Tientallen jongeren doen Joert en Moon auditie voor een rol in de nieuwe Friese dramaserie IK. Die gaat door het dwaande litten van een beginnend bandje. IK is een serie van de schooltelevisie van Omroep Friesland. In het gebouw van Omroep winnen Joert een goeie 60 jongeren die zinnen te matten dat ze en acteren kunnen en muzikaal binnen. Nou, wij gaan vandaag nu staan. Morgen is een repetitie. Ik zit correct in een schoolband. Een 3 weken. Dus het is hartstikke leuk geweest om nou echt in een film tot het zien wat kist. Morgen komen er nog eens 100 op auditie. De serie is dan van het maartiet te zien bij de Omroep. Het had een hele tour west, maar van de juni is in Ljouwert de 5e editie van de Friese Music Night. Vlinier ging het net terug en ik dit hier spande erom, maar uiteindelijk kwam er toch genoeg geld op het kleed. Er binnen haast 6000 kaarten verkocht en dat ging net heel makkelijk. Het is echt verrekte moeilijk, niet alleen voor ons, maar voor iedereen die in deze wereld zit. Kijk, we hebben de btw-verhoging gehad, dat scheelt 13%. Heb je dus minder opbrengst. Dus we durfden de kaart verkopen, de kaartprijs niet te verhogen. En dan hou je de prijs hetzelfde, maar dan kost je dus 13% omzet. Ja, de meesten die zijn onzeker, de mensen die houden het geld in de bussen. Joen dus de Friese Music Night. Dan nog het waar. Vannacht is de kans op wat regn en neemt de zuidwestenwind ontstwarmheftig. Vannacht leidt de temperatuur om de 10 graden in. Morgen neemt stadig gewoon de winding krijgt aan. Middags komt ook de zinnen erbij en dan wordt het zo'n 12 of 13 graden. En ons afvieren het Frieske Nijs in het kwad. Meer op omroepfriesland.nl en op zijswoorden in het Nijjoord. Graag tot.